Goedenavond en welkom bij de Midnight Movie Review. Het jaar is weer ten einde, dus is het weer tijd voor lijstjes. Heel veel lijstjes. Ik ben gek op lijstjes. En net als voorgaande jaar gaan we weer een top 10 en een flop 10 van 2013 geven. Nou, en vanavond ga ik het hebben over de flop 10 van het jaar. De 10 slechtste films van 2013. We gaan beginnen. God damn it! I know, right? Op nummer 10 in mijn lijst staat Kick-Ass 2. Een film die verder gaat waar het vorige deel eindigde en waarbij de hoofdpersonages dan op zoek gaan naar zichzelf binnen een middelbare school. Lalalala. Deze film mist alles wat het vorige deel goed maakte. Hele mooie filmische shots, trackshots, een voice-over die op de juiste momenten ingreep en de juiste snaar raakte. Een dramatische vertelling die je heel graag wil volgen en alles wat er zo fris aan was. Er zit hier een uitgekakte Jim Carrey, een Chloe Grace Moretz, hoe de fuck je het ook uitspreekt, die helemaal niet meer zo fantastisch is in de voorgaande films. En alleen een beetje actie. Verder heel plat gefilmd. Jammer. But young audiences, they're a lot more visually astute. And they're used to a lot more. Op de nummer 9 in onze lijst staat Quadrophenia, Can You See The Real Me? Een documentaire die het proces van het maken van het Quadrophenia-album volgt. Van The Who, wat ze in de jaren 70 hebben opgenomen. Deze film blikt terug in de tijd en doet eigenlijk niks nieuws. Alle verhalen ken ik al, of uit interviews, of uit de, of heb ik al vele malen vaker gehoord, bijvoorbeeld in de autobiografie van Pete Townshend. En als je het verhaal van het album, wat het album dus vertelt, wil meekrijgen, film kijken uit 1979 met Sting. Quadrophenia, Can You See The Real Me was een enorme teleurstelling. Vooral als fan van The Who keek ik hier enorm naar uit. En ja, ik ben hier niks wijzer van geworden in 70 minuten tijd. Jammer. Was trained to kill. Op nummer 8 in onze lijst staat Machete Kills. Hier had ik zin in. Machete vond ik een te gekke film. Robert Rodriguez wist voor mijn gevoel weer de juiste snaar te raken met zijn nieuwe exploitation. En dat was bij Machete Kills de hele tijd wat er ontbrak. Er zitten heel erg veel leuke cameo's in. Er zitten heel veel grapjes in. Maar de daadwerkelijke ondertoon van actie en daarin een leuk verhaal vertellen, die is volledig weg. Robert Rodriguez gooit zoveel mogelijk quotes en gebeurtenissen, propt die allemaal in een film van anderhalf uur als een klein jongetje wat met speelgoed aan het spelen is en eigenlijk maar geen einde aan zijn verhaal kan verzinnen en maar doorgaat met allerhande rare gebeurtenissen. Dit is helemaal geen actie, dit is comedy. En daarin hele slappe comedy. Hopelijk kan Rodriguez de toon weer een beetje terugvinden bij zijn volgende film, maar ik ben bang dat gezien de titel dat niet gaat lukken. Machete Kills in Space. Op de nummer 7 in onze lijst staat A Good Day to Die Hard. Nou, zo goed was die dag niet. Jezus, wat zonde is het nou als je zo'n filmreeks hebt, Die Hard, 4 fantastische films, en dan in één keer maakt ze een onwaarschijnlijk grote misstap. In dit deel gaat Bruce Willis naar Rusland en Bruce Willis heeft een zoon. En die zoon die is precies hetzelfde gaan doen als Bruce Willis, maar verwaarloosd door vaderlief. De angst die ik had bij Indiana Jones and the Kingdom of the Crystal Skull, dat dit wel eens, of de pijn die je bij die film voelde, die voelde ik ook bij deze film. Heel veel slappe one-liners, een mislukt vader-zoon relatie dingetje. En de sprits is eraf, de prik is eraf. Jammer. You gotta keep killing him. No! Op de nummer 6 in onze lijst staat de recente remake van de film Carrie. Waarom wil je een film remaken als je het script van de vorige film precies volgt, behalve op de momenten dat het origineel uit 1976 van Brian De Palma een beetje ballen toonde. Nee, op het moment dat er ballen getoond worden, ja, dan haken we in deze moderne tijd af. En ik ben volledig teleurgesteld in Chloe Grace, ik ga de naam nog een keer verkeerd uitspreken, Moretz, Rotze, Hatzeflats. En ik ga haar naam ook niet meer goed willen uitspreken, want ze deed het zo goed een aantal jaar geleden met 500 Days of Summer, Let Me In. En al die inventiviteit die ze toen in haar rolletje stopte en frisheid en energie, dat is ze kwijt. Ze is op de automatische piloot en het is saai. En nog één dingetje. Kunnen we alsjeblieft nooit meer CGI gaan gebruiken in een horrorfilm? Want dat is gewoon niet leuk.
¡Va! A ver qué hubiera sido de tu vida si no hubiera pedido yo por ti. ¿Oh, sí? ¿Qué pedías? Pues mira, que dejaras las drogas, el alcohol y los cuartos oscuros. Eso pedía. Op de nummer 5 in deze lijst staat een film van een regisseur die ik eigenlijk niet verwacht had in deze lijst. Pedro Almodóvar kwam dit jaar met de film Los Amantes Pasajeros. Oftewel, I'm so excited. Nee, ik ben dus niet zo excited. Los Amantes Pasajeros vertelt over een vliegtuig en dat vliegtuig dat kan niet landen. Want daar gebeurt iets op de grond. Dus ze zitten met z'n allen in het vliegtuig. En wat is er nou zo leuk aan? Want bijna iedereen in het vliegtuig, de steward, de piloot, is allemaal homo. Nou, en het is dus een film vol nichtenhumor. En je hebt hier nichten en je hebt daar nichten. En er zitten nog een paar hetero's in, maar uiteindelijk worden die ook gewoon nichten. Qua nichten, helemaal goed, voldoende nichten. De humor is alleen een beetje ver te zoeken. En dat Pedro Almodóvar, de grote regisseur, dit overkomt. Dat is gewoon een steek in mijn hart. En dat er dan verder qua vertelling ook nog eens niks gebeurt. Ja, blijf lekker in Spanje. Kill white folks and they pay you for it. What's not to like? I like the way you die, boy. He is a rambunctious sword, ain't he? Ja, nee, ik zie inderdaad nu van onder al die berichtjes komen. Azijn, zeiken, je weet niet waar je het over hebt. Hoe kun je nou Quentin Tarantino niet goed vinden? Ik vind Quentin Tarantino heel goed. En Quentin Tarantino vindt zichzelf heel goed. Maar Quentin Tarantino vindt zichzelf op dit moment zo ontzettend goed, dat hij eigenlijk niet meer de moeite doet om weer eens iets goeds te maken. Nee, hij schrijft een heel groot script en daar gebruikt hij het woord nikker een paar keer in. En een paar leuke zinnetjes. En dan heb je uiteindelijk een film die 2,5 uur duurt, waar heel veel in gepraat wordt, een heel klein beetje geweld en een verhaallijn. Ja, die is er wel. Wat gebeurt er namelijk in deze film? Django wil zijn vriendinnetje terug. En Django moet dan veel geld betalen voor zijn vriendinnetje. Heeft Django dan verder geen geld? Jawel, Django en Christoph Waltz, die dan Hans Lasta speelt, want dat deed hij de vorige film ook al in Glorious Bastards, en dat doet hij nu weer hetzelfde. Die hebben eigenlijk voldoende geld. En wat is het probleem dan? Ja, ze vinden het leuk om te onderhandelen. Dat is spannend. Nee, dat is niet spannend. Tarantino, doe voor je volgende film, wat ook een western wordt, eens je best. En maak een western. En geen slappe, langdradige comedy. Volgende film. Op de nummer 3 in onze lijst staat Texas Chainsaw 3D. Ons jaar begon in Amerika met een horrorfilm op de nummer 1. In één keer was daar Texas Chainsaw. Nou, toen dacht ik, dit zal fantastisch worden. Nee, dit was verre van fantastisch. Dit was het verhaal nog een keer verteld. Alle creativiteit eruit geperst. En als ik nu terugdenk aan die film en denk aan de eerste keer dat ik de Texas Chainsaw Massacre zag. En Leatherface een spannend, boeiend personage was. In een schokkerende setting. Dat in je onderbuik begon te werken. Dat je zat te kijken en echt naar. En je ziet dan dit slappe, platte aftreksel, wat helemaal niks meer met de essentie van horror te maken heeft. Ja, dan moet ik een heel klein beetje huilen. He's still out there. Who is? Op nummer 2 in deze lijst staat een film die ik er ook liever niet had gezien. The Last Exorcism was een van mijn favoriete films van dat jaar. Een spannende exorcismefilm die niet echt terugrefereert naar The Exorcist, maar een nieuw verfrissend stukje horrorcinema is. Er is weinig fris aan The Last Exorcism 2. Vooral omdat ze eigenlijk vergeten zijn dat als je een horrorfilm maakt, de film ook, die moet ook spannend zijn. En het enige wat de makers dachten was, ja, we hebben dan nu een verhaal wat dan niet echt werkt. Maar als we er een paar spannende geluidjes in doen, aha, dat wordt genieten. Dus je kijkt in dat anderhalf uur naar een meisje wat in het eerste deel een slachtoffer was, wat nooit van zijn levensdagen een leading lady zou kunnen worden, met spannende geluiden. En op de nummer 1, de aller slechtste film van 2013 is geworden The Great Gatsby van Baz Luhrmann. What kind of a row are you trying to cause in my house? Dit kan wel eens de laatste film zijn geweest die ik van Baz Luhrmann heb gekeken.
Wat ben ik teleurgesteld in deze man. De film is niets anders dan opzichtig vertoon. Ik kreeg het idee dat dit niet geregisseerd was door een grote Hollywood-regisseur, maar door een 14-jarige homoseksueel die nog in de kast zat, daar een tijdje wou blijven en vooral gefascineerd was door alle kleurtjes en dansjes en oh, glittertjes in de lucht. Oh, wat een feest! Maar moet er dan ook iets van een verhaal in zitten? Wil je nog dat er drama in zit? Ja. Iedere keer dat je denkt, nu is er ruimte om eens een stukje acteerwerk te laten zien, laat Leonardo DiCaprio iets uitspelen. Nee, dan kwam er weer een heel mooi Broadway element in. Gingen we met champagne spuiten en kwamen er weer een paar danseresjes binnen. De film duwt haar beeldtaal zo onwaarschijnlijk hard op. De film is zo hard aan het pushen dat jij deze hoeveelheid aan flikkerige klote feestjes met heel veel glitters maar leuk gaat vinden, dat er helemaal niets overblijft van waar het in film om gaat. Namelijk drama en ontwikkeling. Sterker zelfs, als wij dit allemaal nog niet door hadden gehad, ja, dus alles is onwaarschijnlijk duidelijk. Hij gooit er dan ook nog eens een voice-over overheen, waarin alles door ons hoofdpersonage nog eventjes wordt toegelicht. Mocht je dus echt zo apenstront stom zijn dat je dit niet snapte, dan heeft Baz Luhrmann voor jou nog een hele lekkere, vette voice-over, zodat iedereen zeker weet dat ze hiernaar kijken. Ik heb SBS 6 programma's gezien met een subtielere voice-over dan The Great Gatsby. En wie doet die voice-over? Nou, dat doet ons hoofdpersonage. Wat doet ons hoofdpersonage eigenlijk? Helemaal geen ene kut. Dit is een karakterloos misbaksel die als enige regie aanwijzing heeft gekregen om zo verbaasd mogelijk en schaapachtig om zich heen te kijken naar al het moois wat er om hem heen gebeurt. Met als motivatie. Hij krijgt auto's van DiCaprio's personage. Hij krijgt feestjes van DiCaprio's personage. En waarom? En waarom? Ja, we hebben gezien dat ze elkaar heel vriendelijk en lief aankeken. En dat is toch echt voldoende reden voor Baz Luhrmann om elkaar honderden duizenden euro's en dollars cadeau te doen. Dit is opzichtig gepulp. En ik hoop echt dat Baz Luhrmann dit nooit meer maakt. Bah!